Likos Jertiets wordt in het Braakhok in Ier nog heel tijd toont hoe het vlaaksverwerken wordt. Vrijwilliger Evert Dauma is 76 hier en demonstreert dit alle weken aan beziekers. En dat willen ze de komende jaren in Ier graag dwaanblijven. Maar daarvoor binnen vrijwilligers nodig. En juist daarom is een tekwart. Als ze door de weekend komen, en dat gebeurt haast altijd, vooral de scholieren, dan ben ik altijd als enige die er tussen de bank ken. En dat is wel eens gebeurd dat ik dus 2 keer achter maar 25 in een week ga en dan die week erop nog een keer 25. En ja, dan mag ik dus daar meerdere keren hier in de week maar ik hier wezen. En dat is voor mij minder bezwaarlijk als mijn collega's, want die ben aan het werk, dus die ben je er nooit. En dan ben we sneuzers op locatie en daar ben ik dan ook altijd maar heen, hè, want ja, zeg je dat. Eer wie het Braakhok een soort van sociaal werkplak. Dat mensen die dreig rondkwamen vlaaks verwerken. Zo konden ze een waardevolle bijdrage leveren aan de mierskip. Jonken het braken, maar ik dat verhaal verteld worden. Het is ook een beetje het enthousiasme brengen. Hè? Ten eerste, ja, vleend hier ben ik hier vrijwilliger geworden, dus ik nou maar krijg, ik ben een beetje bij hem in. Maar wat ik eerst deed, hij is me wat inlezen, wat het eigenlijk inhoudt, het hele proces, hoe het van het vlasblomke linnen wordt. En dan komen de meesten hier en dan mag ik een beetje gastheer wezen natuurlijk. Hè? Van ze moeten hun welkom heten. En kies dan even een verhaal van het hele proces van het maaitje, van het begin tot het eind. Toen van die zaadbolletjes en dan hebben we een stokje gemaakt. Dus je moet het leuk brengen kennen, je moet ook eens een keer een grapje tussen vertellen kennen, je moet mensen boeien kennen om het te vertellen. Maar dan mag ik wel een stukje zetten wat misschien nou net helemaal weer is, want dat gebeurt soms ook. Sluiten zal het Vlaaksmuseum net zo gauw, maar om de demonstraties libben te houden is dus wel een nieuwe generatie vrijwilligers nodig. Alles even trouwens net van doel nou al op te houden. Als ik soms zak nou ben en dit blote wat zien, dat weet ik echt net. En dat weet je dan nooit. Net iemand denkt, ja, ze kennen je 4 fruitje, maar ik ben dat zo 4, met een oorlog en alles eroos. Dat is jou nou. Nou, mooi. Heb je nog meer?